Het is de aankomende dagen spannend voor Anja Haga uit Dokkum, omdat de peilingen wat schommelje tussen de 0 en de 1 zit voor haar partij ChristenUnie in het Europees Parlement. De listloeker van de ChristenUnie bracht Tonje te midden haar stem uit in haar wemplak. Ja, een spannende dag, want het is eigenlijk dan zeg je dat de finale van een wedstrijd die al weekend wordt. Dus ja, joen hebben we de eerste uitslag, net de definitieve uitslag. Dus die spanning die moeten we nog een beetje vasthouden tot snijden. En dan weten we echt of we die zit binnen hebben. Maar ik heb goede hoop dat het slagt, ja. De opkomst is bij Europese verkiezingen altijd wat lager als bij de landelijke als regionale verkiezingen. Binnen meesten op straat, Dirk met Dwaande. Ik heb van de morgen betiert al te stemmen west. Ja, ik heb wezen stemmen, ja. Vind je dat wichtig? Ja, ik vind dat wel wichtig, absoluut, ja. En waarom? Omdat als er over nadenkt dat die stem wel wat uitmeidje kiest in het hele plaatje, dan is het belangrijk om dat te doen. Ik ga altijd stemmen. Ik vind het heel belangrijk. Ik bedoel, we hebben hier de mogelijkheid om te stemmen. We hebben de vrijheid. En er zijn andere plekken waar dat niet zo is. Dus ik denk, daar moet je gebruik van maken. Ja, ik weet het eigenlijk wel. Het is kijk of ik het half net. Vind je het wel belangrijk om te stemmen? Jawel, maar ik verdiep me meestal wel in de Nederlandse verkiezingen, maar in Europees verdiep ik me eigenlijk iets minder in. Ik weet dat het is uiteindelijk toch misschien iets verder van Hoes, denk ik. Want Nederland wordt alleen goed in eigen land. En Europees, het gaat wel in Nederland, maar ja, ik weet net, het viel toch wat verder van Hoes. Ja, dit libbet minder voor de meesten. Europese verkiezingen, het field van meesten 4 volt, letterlijk, figuurlijk, beide. Dat is jammer, want het is eigenlijk wel dichtbij. Want ik denk 70-80% waar wij met meidjes in nu om jou in, is wetjouwing in Brussel.